Heb je goed voorbereid op je examen? Ja, ik heb me best wel goed voorbereid. Ik heb veel oefenexamens gemaakt en ja, ik denk dat het wel is gelukt. Heb je het via internet gedaan of gewoon via boeken? Via examenbundels. Dan ga je de uitslag op internet bekijken? Ik ga straks mijn antwoorden ophalen, dan ga ik kijken hoeveel punten ik heb. En dan kijk ik wat mijn cijfer is. En wat denk je, heb je een goed gevoel bij? Nou, bij Duits niet echt, maar ik heb ook al examen Nederlands gedaan, dat ging wel wat beter. En was het zoals je dacht? Nou, een beetje. Maar ik verwachtte het beter dan dat ik het heb gedaan, denk ik. Hoe zijn examens gegaan? Ik denk wel goed. Ja, ik denk het ook wel. Goed gevoel bij? En hoe heb jij erop voorbereid? Veel oefenen, veel oefenexamens maken. Via internet of op boeken? Gewoon hier op school. Bij Duits mag je gewoon elke keer komen en dan maak je een examen. En heb je een goed gevoel bij? Ja. Hoe is jouw examen gegaan? Ja, dat ging wel goed. Ja. Goed gevoel bij gehad? Ja, ik denk het wel. Van tevoren is ook alles, het oefenen ging ook goed, dus ik denk dat het ook wel is gelukt. En hoe heb jij erop voorbereid? Ja, veel tekst oefenen en op school hebben we ook in de klas al goed voorbereid. Dus. Was het zoals je dacht, de toets? Ja, het was wel een beetje zoals de verwachting was van tevoren. En ga je de uitslag op internet checken of ga je er gewoon mee wachten? Mijn antwoorden op een kladblad, dus vanmiddag als ik thuis kom ga ik ze meteen controleren. Oké, dat is wel handig. En hoe ging het examen? Ja, ging wel goed. Had je er goed gevoel bij? Ja, na de hand, nadat ik de rest hoorde, dacht ik dat het eigenlijk wel goed ging, ja. En hoe heb jij erop voorbereid? Misschien een oefentekst geoefend thuis en een paar op school geoefend. Hoe is jouw examen gegaan? Nou, volgens mij wel goed, maar we gaan zo ook in nakijken. Ja, had je er goed gevoel bij? Ja, toch wel. En hoe heb jij erop voorbereid? Een paar oefenexamens gemaakt. Kijk hoe dat ging, wat ik fout had gedaan. Dan ga je de uitslag op internet checken? Ja, ga ik wel doen. Ik heb het allemaal overgeschreven, allemaal antwoorden dus.